miljoenen man volg ik het nij Somalië op de voet. Er is een burgeroorlog en de VN wil ingrijpen. Begin deze mannen wordt duidelijk dat ik Uslonder een bijdrage aan leveren zal. Mijn waar 400 Nederlandse militairen zullen op missie naar Mali. Eén daarvan is mijn vriend. Vanwege de veiligheids mag ik die namen net nemen. Het is voor het eerst dat er op zo'n gevaarlijke missie mat. Van mij en mijn schoonfamilie kunnen het er wel eens dregen mannen worden. Ik praat erover met mijn schoonzuske. Allereerst ben ik natuurlijk als zusje heel trots op hem. En dit is iets waar ze voor trainen, waar ze naartoe leven. En het is natuurlijk voor een lange tijd. Ja, je zult natuurlijk ook met grote familiefeesten, noem maar iets, zul je hem natuurlijk wel missen. Ik bedoel, dan zal hij niet van de partij zijn en ja, dan zul je toch wel af en toe weer even aan hem denken. Op het eerste eeg is mijn schoonfamilie er heel nuchter onder. Zelfs vind ik het wel heel spannend. Mijn vriendin Jetty van der Sluis maakt het alle jaren alles mij. Haar vriend had een jaar hier in Afghanistan zitten. In een man dat er fort wie, Jetty één grote angst. Nou ja, dat er net wel even tussen komen. En nou ja, je hebt toch al je verhaal, wat er al net al je gebeurt. En dat is toch wel beangstigend. Wat die dus toe om daar net om te denken? Gewoon squalen of werk of mijn vriend fot. Maar ja, dat ken ik averechts werken, want dat bijvoorbeeld mijn koninginnedag we er ook een donsje in Grens op Pijn. En nou, toen kwam via dat nummer van Nick en Simon, de soldaat. Nou, ja, dan komen er wel even trendjes en dan is wel even met de neus op een feit en drukt van ja, hier is er net. Hij werd uitgezonden door Nederland naar het verre land waar het zo gevaarlijk is. En thuis wacht daar zijn geliefde meid die de brieven krijgt van een jongen die ze mist. Ik ben niet echt bang dat hem wat overkomt. Hij gaat vol zelfvertrouwen heen. En ja, bij wijze van spreken, hij hoeft hier de weg over te lopen en hij kan ook doodgereden worden. Dus ja, je kunt het als een hele spannende ervaring zien, maar ik zie het als een hele grote uitdaging.